Ik kom hier voor de belasting en ik heb heel veel problemen met de toeslagen. En de formulierenbrigade bij de kern, die helpt mij, heeft me vaker al geholpen. En ja, dat levert, die problemen leveren heel veel stress op. En die nemen hun toch wel een stukje weg. Het kost aardig wat uurtjes als je daarmee aan de gang moet gaan en telefoonkosten. Ik ben heel blij met deze mensen. Erica-kamer is een kamer bij de kern waarbij wij mensen leren zelf hun eigen kracht aan te boren om dat te doen zonder hulp van anderen. Mensen kunnen het wel, maar durven het niet. En als ik erbij zit en ik doe niks, dan zijn ze toch geholpen. Van de formulierenbrigade hebben wij elke woensdag van 9 tot 3 hebben een spreekuur. Er komen mensen binnen met allerlei vragen. En ook worden daar dus de formulieren ingevuld van het UWV, Jeugdsportfonds. Je kan dat eigenlijk zo gek niet bedenken. En ook hebben we daar, komen daar bepaalde aanvragen binnen van Op Orde. En Op Orde is er om orde te krijgen in de administraties en inkomsten-uitgavenoverzichten te maken. Verder hebben wij de spoedaanmeldingen tussen de woningcorporaties in Zwolle en wij. En we zorgen ervoor dat het voorkomen wordt dat mensen uit huis geplaatst worden. En verder is het eigenlijk heel gewaardeerd werk. Er valt een last van hun schouders af en we helpen ze echt uit de brand. Als sociaal raadslieden bieden wij praktische hulpverlening. We geven informatie en advies over alle regelingen en voorzieningen van alle verschillende instanties die er zijn in Nederland. Van Belastingdienst tot UWV, gemeente, Sociale Verzekeringsbank. Mensen kunnen hier komen met al hun brieven en papieren die ze niet begrijpen. Mensen kunnen hier komen als er schulden zijn ontstaan bij instanties en ze weten niet meer hoe ze dat moeten oplossen. Daar kunnen wij over meedenken en hulp bij bieden. En de essentie van het raadsliedenwerk is eigenlijk dat iedereen hier welkom is. Iedereen wordt geaccepteerd, wat de vraag ook is. Ja, we zijn hier gekomen voor hulp bij thuisadministratie. Gewoon om alles op orde te brengen, zeg maar. Zeer goede dienstverlening, een gezonde sfeer. En kosteloos, wat ook heel erg belangrijk is. Ja. In het begin moet je dan natuurlijk wel heel veel formulieren bij elkaar zoeken en alle papieren bij elkaar zoeken. En, maar als je hier dan wegkomt, dan valt er belastingschap af. Ik ben als vrijwilliger werkzaam bij Op Orde. Op Orde is een organisatie die mensen helpt om hun financiële administratie op orde te krijgen en te houden. Mijn werkzaamheden daarbij zijn onder andere meegaan naar een bank, betalingen regelen, telefonisch contact met verschillende instanties, post openen. Nou, ik vind het fijn dat die instanties er zijn, want ik heb er bergen tegenop gezien toen ik van de schuldhulpverlening kwam. En ik ben nu samen met Joke, die me helpt, vreselijk rustiger geworden.